In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar Paul Stokkermans. Hij heeft een interessant artikel geschreven, de voormalige directeur van Kamabi, over de hitte op Curaçao. Het is een onderwerp waar we het allemaal over hebben, maar er is sprake van toenemende hitte. En in het artikel maakt Stokkermans de vergelijking met een kikker. Als je een kikker in een bak met kokend water zet, springt hij er meteen uit. Zet je hem in een bak met koud water, maar ga je langzaam de temperatuur verhogen, dan springt hij er niet uit en kan hij uiteindelijk overlijden. Ik vroeg aan Paul Stokkermans, zijn wij op Curaçao, en zo voelt het soms wel, die kikker in dat steeds warmer wordende bak water? Kijk, wij zijn dus in de metafoor zeggen ze dus, ja, als je die kikker dan doet in een bak met koud water, maar je gaat het heel langzaam verwarmen, zal je kikker er niet meer uitspringen. Nee. Want de verwarming is zo geleidelijk, zo sluipend eigenlijk, een sluipend proces, dat je het feitelijk niet meer door hebt en begint te denken het hoort erbij, terwijl het er niet bij hoort. Nee. En het hele nadelige effecten heeft, maar je begint er zo aan gewend te raken dat je het bijna als normaal begint te beschouwen. En dat is heel verraderlijk, en met name ook voor de beleidsmakers, die zijn ook minder geneigd om acuut beleid te ontwikkelen hiervoor, en de wetgever om wetgeving hiervoor te maken. Want ja, het gaat zo langzaam. Kijk, als er ergens een groot ongeluk of een ramp gebeurt, Doe je meteen iets. doe je meteen iets. Maar in dit geval is het zo langzaam het proces, dat je geneigd bent om niks te doen. En wat moeten we doen? Heel Wat veel. kunnen we doen? We kunnen het doen. Heel veel. We kunnen heel veel doen. Ja, er is een heel lijstje aan dingen die je kan doen. Om maar eens een paar te noemen, een greep te doen. Inheemse bomen planten. Heel belangrijk. Waarom? Bomen verdampen water. Daardoor is het onder bomen enkele graden koeler. Ja. Plant die bomen dus, niet alleen natuurparken, daar zijn ze al, maar in de urbane omgeving. Maak kleine stadsparken. Ja. Doe minder asfalteren, betoneren in de urbane omgeving, want overdag absorbeert het beton en de asfalt alle hitte en 's nachts geeft hij dat weer af, tot er de nacht niet meer afkoelt. Maar dat zijn allemaal dingen, want u noemt nog meer punten. Hè? U noemt voor een goed functionerend dammenstelsel, mangroves aan de kust planten. Dat zijn allemaal zaken die beleid vragen om daadwerkelijk iets te doen aan die hitte. Maar is het besef er op Curaçao dat we een beleid moeten voeren tegen de hitte? Ik heb wel het gevoel dat het een beetje begint te komen. Vooral ook, ja, op dit moment is het zo warm geweest de afgelopen maanden, terwijl dit normaal temperaturen zijn die we pas in augustus, september hadden. Ja. Die hebben we nu al een hele tijd. Dus de mensen beginnen nu wel een beetje erover na te denken van, hé, wat gebeurt er hier? Dus ik heb wel het gevoel, maar het gebeurt ook onvoldoende. Kijk, er moet gewoon een klimaatdebat plaatsvinden. Maatschappij breed. En maatschappij breed, dat is dan ja, de NGO's, de overheid, het parlement, de regering, noem maar op. Van, we moeten iets doen, want anders gaat het gewoon fout. Want het heeft ook economische consequenties, schrijft u in uw stuk. Het heeft met name economische gevolgen. Als je stad heel heet is, ja, gaan de toeristen minder wandelen in de stad, gaan minder geld uitgeven. Ja. Als je koraalrif doodgaat, krijg je minder duiktoeristen. Ja. Als er geen mangroves zijn, is de kans op, laten we zeggen, erosie vanaf zee, de grond die op het koraalrif terechtkomt, groter. Maar ook dat bij stormen de mangroves die dat water niet meer tegenhouden en dat je schade krijgt aan kustbebouwing. Dus er zijn een hele hoop negatieve effecten. Naast natuurlijk, het logische, als het heel heet is, werk je minder hard. En komen er minder toeristen dadelijk. En komen minder toeristen. Als je toeristisch product achteruit gaat, komen er minder toeristen en door die hitte gaat je toeristisch product achteruit op meerdere gebieden. Dus net als we moeten niet zijn als de kikker, we moeten gewoon daadwerkelijk iets doen aan dit. En u stelt onder meer een klimaatdebat voor om maatregelen te nemen, maar het belangrijkste is dat er daadwerkelijk stappen worden genomen en niet alleen maar klagen van, goh, wat is het warm. Juist. Goed samengevat. Dank je.